Peter Beense, vandaag is Sneek. Ik hoor een autoalarm op de achtergrond. Dat is een typisch Amsterdamse geluidje, denk ik. Ja, de bassen zijn een beetje te hard, denk ik. De autoalarmen gaan we spontaan af hier ook. Ja, het is ook een gezellig feest, dus wat dat betreft is Sneek wel een feeststad. Helemaal goed. Nou zong je een van je grootste hits, Donkerbruine Broeder. Werd ook in Sneek luidkeels meegezongen. Hoe is dat? Het is mijn eerste single ooit geweest. 1985 bracht ik hem uit. En, er is ondertussen wel een remix van gekomen. Het is een andere versie, maar het blijft natuurlijk een van mijn succesnummers. Heel erg goed. Je nieuwe single, C'est la vie, net van de persen gerold. Ja. Klopt, C'est la vie. Niet de C'est la vie die we kennen van René Riva. René Riva, ben zijn naam even kwijt. Sorry, kan gebeuren. Goeie vriend trouwens van ons, dus wat dat betreft geen problemen. Hele goede vriend, begrijp ik uit je reactie. Ja. Echt wel. En buiten het om, ja, C'est la vie is gewoon een heel ander soort nummer. Het is een beetje een Tex-Mex-achtig nummer. Gewoon een lekker, een beetje net scheef, iets scheve tekst eraan. En ja, gewoon een gezellig feest. Nou, de bedoeling is dat we in maart, april, omstreeks die tijd, nog weer een nieuw concert gaan geven. Het is een beetje afhankelijk van een paar dingetjes, maar dat is waarschijnlijk wel hetgene wat doorgaat gewoon in die tijd weer. En dan, ja, dan gaan we weer keihard naartoe werken. En dat zeg ik al, de album is ja, een week of 6, 7 uit. Dus wat dat betreft, we zijn nog volop bezig met de promotie van de album. En TV Oranje, toppertje.